In 2013 kwam hij bij me gedaan, filmde mij en ik vertelde van alles over mijn huis en over mijn leven. Je probeerde dit nou hier te verkepen? Ja. En wat zul je dan? Nou, gewoon hier in het bejaardenhuisje. Hierin. Maar is dat wel wat voor jou? Ja, wist wel. Maar ze even jaren wist wat is bestolen. Maar dan kan ik helemaal niet zelf denken. Hoe gaat het nou met jou? Nou, het gaat verder, gaat het wel goed. Ik zei dat, ja, ik ga nog erg pillen, ga ik nog hier wordt nog net of net, hier wordt er net. Ik ga door een tier gaan, toen leefde mijn vrouw ook nog. Maar ik had er niks meer over houden. Maar ja, ik zei, die wordt ouder, maar ik ben nog mobiel in de auto en alles. Ben ik nou dat ik nog in de auto, maar ja, ik ben hier net één meer voor die. Maar ik ga wel even, ik ga er wel onwerk van weg hier. Toen ik hier eerst heen gegaan ben. De doden mist ik. Dat wie mijn hele, dat wie alles wat ik wist. Dus je de stroom die leidt bot. Dat ben doden. Zeg, hier zitten, maar je bent zo zoon naar de vesk. Je is ook wel zien. Ik ga niet doen. Vroeger was ik kinderen de bron. Maar de laatste tijd ben ik groeg. Maar ik maar die stroom met de nagen. Shirt is los, daar kun je trouwens uitscheppen. Ik ga die doen, ik voor ik had een schrift door die zaal had ik oprond. En die me slacht, ik ben in de soep aangegaan. Oh. Ik slacht die gewoon zelf, ik ben lekker in de soep, ja, ik ben hartstikke fijn. Ja? Ja, dat is heerlijk weer. Dan weer ik hier en ik kan buiten, hoe ik doen in de soep. Nergens op raad ik ze op de tafel zet, ik zei, over dat lekkere soep. Hé? Maar je werd net een dood in. En waarom heb je eigenlijk een pistool? Ja, ze die macht vol gaan. In de nacht hadden een meisje hier wat ziek in. Dan moest die verdediging kennen. Dat had ik nog wel. Ik had niet al aan niet neer, voor het bed. Ik word alles met bed. Als er wat komt, dan is het bingo. Als er een huisje steen, weet ik nooit waar wij gaan. Als er een huisje daar steen hier. Zat nou eens, alles erin nog in. Ik had douchen en alles, wat ik er niet in, dat ik toen net. Maar ik word dit nog steeds, wie rijden, zeg vroeger rijden in je jak. Door de mensen rijden we geen weg in douchen, hier weg niks. Heb je net een badkamer? Nee, ik ga net een bad, die hak een douche hak net. Ik ga wel wassen dit nou, dan roos ik mijn boerderij wel in misschien. Maar ik ga wel eens naar mijn vriendin wel eens te douchen. Oké. Dan zitten we de jaar onder de douche. Gezellig. Gezellig, hè? Maar ja, doe maar eigenlijk niet. De seks is net meer als vroeger. Nee? Nee, dat is er net meer bij. Dat is vroeger, dat is er net meer bij. Oh. Maar doe ze nog wel, mijn vriendinnen? Ik ga er wel voor, ik ga verschillen, hè. Oh. Maar ik zei, verder ben ik mijn eigen baas. Ik wil net onder de vrommen staan, dat wil ik net. Dat ga ik nog nooit in. Ik zei, ik ga u niet hebben. Ja, hier kijk, je mag maar rekenen naar Kasten. Dus gewoon bij jou uitsmeten. Nou, voor u is één keer naar de pijn, hebben we gewoon krameerd. Uitstrooien, af, weg.